me. Help me, nigga. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Welkom terug op mijn YouTube channel. Maak zoek om te liken en subscriben en post notifications. Maar ik zei net, er gaan een gauw video's. Want ik moet dan weer lijnen weer laten doen. Yo. Bij die featuring kan je me doen aan zo'n king. Zo'n king kan je me doen aan gewoon praten. Die gaan nog gauw video's, er gaan nog een lang visie. Nog een lijn. Als we gaan praten. Ons laat haar weg, na cabine stik. Zij wil fucking break, ik het tiks op mijn jelle sweat. Bitch, ik doe niet kip, zij is bit. Ja, ze is fucking bit, zij is fucking skid. Wat is mid, Bruce is fucking mid. Al mijn bitches bit. Ons laat haar weg, na cabine stik. Zij wil fucking break, ik het tiks op mijn jelle sweat. Bitch, ik doe niet kip, zij is bit. Ja, ze is fucking bit, zij is fucking skid. Wat is mid, Bruce is fucking mid. Al mijn bitches bit. Ik zoek een bitch wat ik kan skut. Ben die bitch empty mijn club. Ben die 100 cases ik bud. Zo allemaal die bitch niggas kan niks zien. Nie onderrig om te puk. Ken manskappen wat flip. Ik zo hoog voel ik getuk. Ik laat die rippers blij onder druk. Na je niggas blij op je B-fight. Als ik bang raak en je apologize. Weet als ik in die pro's like nieuw pad. Bro is het homicide. Een pussy bitch wordt op en hij moet volle mix. En niet op een lei als ik uitsteek. Moet die blokken wij mijn shooters. Laat die koppen wij naar weg. Maak cabine stik. Zij wil fucking break. Ik het tik. Ons laat dat week, ons maak cabine steek. Op mijn jelle swag, bitch ik doe niet kip. Zij is bit, ja ze is fucking bit. Zij is fucking skid, wat is mid, Bruce is fucking mid. Al mijn bitches bit. Then you are moving dirty, and if you remove me, I hope that in your future project, that's what happens to you. Cause you know what the truth is. Iemand die het dokter, ik is ziek. Als ze beef, ko zakken dik. Ik het shooters en de go-fiets. Ik had chicks van die bricks. I'm not a 10, uit nou uit. Doen het private, dat ze huid. Ik het broese was al dala. Honko koala, mini girls. Ik is sky hard in die ocean. Wat ik flex hard als ik drop. Ik ken manskap op je rip zien. Als ik drop, word ik getopt. Bitch, ik drop, Al mijn bitches naked als ik stop. Wist je op, 21 forever in je kop. Was like naar weg, maak cabine stik. Zij wil fucking break. Ik het tiks op mijn jelle swag. Bitch, ik doe niet kip, zij is bit. Ja, ze is ik vibe net nou, ik vibe net. Ik op een dingen is gewoon, ik vibe net. Ik vibe net nou, dingen is gewoon nou. Zij is fucking skid, wat is mid, Bruce is fucking mid. Al mijn bitches bit. Jelle kan foutje, ik stop iconen. Binnen die trench en ik kap het uit. Dus kan hem doden, ik hou sloten. Van die violence is de genderboys. Ik maak mijn oren overseas. Nou rook me doe aan de front skyf. Ik fokkel normal, extraordinary. Bitch in een galerij. Jij kan me zien die baby's zo'n beschoof. Mijn stem bestuk en mijn jasje soft. Ik kan aan zien hoe alle rippers slop. They out today and they gone tomorrow. Stel je belang in het district. Doen shows then week in het. Doen shows then week in het dress. Dead baby die king en die goats in afzet. Ik in de street. Ik is beet in mijn jassen soft. Als je la vita, als je la vita, mijn jassen soft. Unlock, die keys, getos, die dieren, geskop. Ik zal mijn way unfold, die industrie gaan ik of op. Nou als je voor mij stop, dan kan ik zo pop. Zij vrij night als zij tax. Groot influence, Italië rappers is KFC, voel zoals Prudence. Ik ken jou niet uit Doekin, zij zijn no sense. En als je opinies van mij het fuck jou two cents lang, nou joh. Ik is aan independent, ik doe alles aan de eerste meid. Ik maak alles, ik het zo bij je was, is in mijn kassen. 12 baas voor ze chippen bij de dozen. Ik laat ze body van me bij die kassen. Ik kom bij huis en vraag die ouwens lassen. Ze fokken in rijk, Ali broers een hassel. You did bitch, kom maar van die struggle. Ons laat haar weg, maak cabine stik. Zij wil fucking break, ik het tiks op mijn jelle swag. Bitch, ik doe niet kip, zij is bit. Ja, ze is fucking bit, zij is fucking skid. Wat is mid, Bruce is fucking mid. Al mijn bitches bit.
Oké, die is één, nee, ik, ja, zelfs, die is één die mensen het klomgoed gezegd, die zeggen, ze wat alle zien niet. Ja, zo maak ik had later die ding gemaakt. Maar nee, waren niet, interesseert er aan een gouden vis. Zie wat het ding, die comment, maak ze om te liken, subscribe, zie wat het ding. Ja, ook dan die keizer. Zien jullie weer. Help me, nigga.